Goedemorgen allemaal. Jullie zien mij niet goed, het zal wel iets met het licht te maken hebben, maar als jullie maar kunnen horen. Die zon, ja, dan hebben we zon en is het toch weer lastig, hè? Maar u kunt het scherm wel zien, hè? Dat is natuurlijk veel interessanter. Volgens mij wel, hè? Hartelijk welkom nogmaals. We hebben weer een afwisselend programma. En ik zou me kunnen voorstellen dat u daar ook wel iets bij heeft van, ja, ik laat het maar over me heen komen, ik heb eigenlijk niet zo'n idee. Dat is dan natuurlijk aan onze gast die de presentatie geeft vanochtend, om u daar van dat idee een beetje af te helpen en enthousiast te krijgen. Maar we beginnen met muziek. En nou, ik ben heel blij met een trio. Zij heette De Band, maar daar gaan ze zelf nog iets over zeggen. Zij gaan beginnen en daarna komt de volgende gast en die zal zichzelf ook wel aan u voorstellen, neem ik aan. Hartelijk welkom. Eventjes toelichten wie wij zijn. Wij heten De Band en hier in huis schijnt erg gezocht te zijn, De Band, hoe heet De Band? Maar wij zijn gewoon heel simpel De Band. En dat slaat op het verbond wat wij een aantal tientallen jaren geleden hebben gesloten. Dat wij met z'n drieën muziek gaan maken waarbij er niemand meer bij komt en niemand eraf valt. Dus eigenlijk staat hier een klein vrouwenbandje wat ook geresulteerd heeft in muzikaal uitingen. Wij wensen u veel plezier met ons repertoire. En ik zal het heel kort toelichten. Dat is vergeeld en vergeten repertoire uit ongeveer de eerste aantal decennia van de vorige eeuw. Vergeeld bladmuziek, wat we tweedehands ook hebben gekocht en aangeschaft en geselecteerd wat wij daarvan leuk vonden. En eigenlijk hoort u die stukken dus niet te herkennen. En zodra dat wel het geval is, dan verzoek ik u gewoon na afloop eventjes snel bij ons te komen om dat toe te lichten. Ik wens u veel plezier. Ik ga even heel anders zitten, want ik kijk recht in de zon. Ik kan geen nood zien. Thank you.
kon volgens mij een nummer waar niet op gedanst kan worden, maar... Ja. Thank you.
Hele goede morgen. Mijn naam is Sanneke Huisman en ik heb vandaag de, heb ik al gehoord, zware taak om jullie te enthousiasmeren voor mediakunst. Ik ben opgeleid als kunsthistoricus en ben eigenlijk ook een beetje toevallig, misschien wel tegen wil en dank, in de mediakunst beland. Dat gebeurde als volgt. Ik ging tijdens mijn studie naar het Nederlands Instituut voor Mediakunst, gevestigd in Amsterdam, toen nog aan de Keizersgracht. Misschien is één van jullie er ooit wel geweest. Het heeft daar tot 2012 gezeten. En ik ging met mijn toenmalige vriendje, die erg in de computerwereld zat, naar een tentoonstelling over videogames, videospelletjes als kunst. Nu vond ik videospelletjes al moeilijk, maar videospelletjes als kunst werd wel heel ingewikkeld. Ik was daar en ik kon op computers dingen doen en op grote schermen dingen zien en ik vond het wel spannend, maar ook, ik snapte er eigenlijk ook niet zo heel erg veel van. Toen ik wegging zat er iemand aan de balie en die zei, vond je het leuk? Ja, leuk. Ik snapte het niet helemaal, maar ik vond het wel leuk. Wat doe je? Ik studeer kunstgeschiedenis. Oh, nou, wat ontzettend leuk. Ja, we zijn eigenlijk altijd op zoek naar vrijwilligers. Vind je het leuk om hier ook misschien achter de receptie te zitten? Toen dacht ik, dat moet ik doen. Ik ben ergens waar ik niks van snap. Dat is de plek waar ik moet zijn. En ik denk dat dat, om je tot kunst te verhouden, soms de allerbeste houding kan zijn. Dat wat je niet begrijpt, opzoeken. En dat heb ik eigenlijk met de mediakunst gedaan. En misschien begrijp ik sommige dingen nog steeds niet. En dat hoeft ook niet. Het zijn dingen die me blijven verwonderen, blijven boeien. Ik zie soms filmpjes die ik niet direct kan plaatsen. Maar wat dus zo'n unieke ervaring is, dat het iets is wat ik niet in het dagelijks leven tegenkom. Dus dat is mijn tocht in de mediakunst geweest. En misschien wel die van u vandaag ook. Ik ben heel blij met de muziek vooraf. Allereerst omdat hij zo prachtig was. Maar ook omdat het wonderwel een mooie brug is naar mijn lezing. Want ik moest bij de band gelijk denken aan de videoband. Dat is waar voor mij de mediakunst begint. Want mediakunst is een overkoepelende term. En dat omvat, zoals u misschien in de aankondiging al heeft kunnen lezen, analoge video, digitale video, maar ook internetwerken. Op software gebaseerde werken, dus dat zijn werken die volledig op de computer tot stand komen. Met beelden die je dus ook niet in het dagelijks leven ziet, maar beelden die op de computer worden opgebouwd, 3D-beelden. Maar ook grote technologische installaties, robots, bewegende, kinetische machines. Het is van alles. Dat gaan we vandaag in die kleine uurtje dat ik hier heb niet allemaal kunnen bespreken. Dus ik dacht, ik richt me in ieder geval op het begin. Dat is de jaren 60 met de introductie van de analoge videocamera. En we gaan een beetje zo door de tijd heen, maar ik laat u vooral filmpjes zien, wat we dus videokunst noemen, wat zowel analoog als digitaal tot stand kan zijn gebracht. Analoog is dat met elektrische signalen, u weet, en digitaal is dat met eentjes en nulletjes. In feite maakt het voor het beeld niet altijd zoveel uit, want het zijn gewoon camera's die iets kunnen vastleggen. En dat is ook echt waar de mediakunst mee begonnen is, met de videokunst in 65. Waarom zeg ik 65? Toen is de Portapak Sony draagbare videocamera op de markt gebracht. Dat was een groot verschil voor kunstenaars die daarvan hielden om met bewegend beeld te werken. Er was natuurlijk al wel film, 35 mm, maar dat waren gigantische apparaten met nog grotere budgetten. Dus dat was echt wel voorbehouden aan de industrie. Dat waren grote crews die speelfilms en zo verder vastlegden. Maar met die Sony Portapak was het ineens mogelijk om als individu of met z'n tweetjes de straat op te gaan met een camera en daar dingen vast te leggen. En dat zorgt al voor een heel andere verhouding, een heel andere benadering ten opzichte van wat ik dan bewegend beeld noem. En de grondlegger van de videokunst is Nam June Paik. Misschien heeft u wel eens van hem gehoord. Een in Zuid-Korea geboren kunstenaar. En hij heeft de geschiedenis geschreven, dat begin. Hij was in 1965 in New York, al druk met zijn kunstenaarspraktijk als Fluxus-kunstenaar. Fluxus is de kunstbeweging die zich ook al bezighoudt met het verloop in tijd. Fluxus-kunstenaars wilden vluchtige performance voor het theaterpubliek of in het museum laten plaatsvinden. Dingen die even verschijnen en dan weer verdwijnen met een
kunstenaar in het middelpunt. Dus dat konden het lezen van gedichten zijn, maar ook rare dingen als het verknippen van papier. Of, u noemt het. Nam June Paik was daarmee bezig, dus dat is al met een manier van kunst maken die zich afspeelt over een bepaald tijdsverloop. Dus voor hem was die videocamera ongelooflijk interessant. Hij had in 1965 een Sony Portapack. Dat had hij echt ook omdat hij al een best wel gerenommeerde kunstenaar was. Want het waren geen goedkope machines. Ook in die tijd niet. Zeker in die tijd niet. En in 65 was hij in New York. En daar was de processie van Paus Paulus de vierde of de zesde. Ik zie in mijn hoofd een veetje en een eentje. Maar stond dat eentje nou voor de vijf of de achter? Dat moet ik even onthouden. hij legde die processie vast en speelde die tape nog dezelfde avond af in een cafeetje voor zijn vrienden. En dat is videokunst, dat directe. Want videokunst hoef je niet te ontwikkelen. Een op een videotape opgenomen beeld hoef je niet eerst te ontwikkelen zoals dat bij film gebeurde. Dan moest je naar de donkere kamer ontwikkelen. En dan. Dus die directheid, dat is wat zeker ook die fluxuskunstenaars aansprak. Je legt iets vast en je speelt het weer af. En dat is die verhouding met de camera, wat ik echt intrinsiek mediakunst vind. En wat ik ook intrinsiek kunst vind. Want je kunt natuurlijk zeggen, met een camera kan je ook documentaires maken. En kan je de werkelijkheid om je heen vastleggen en het weer afspelen. Dat maakt het niet per definitie kunst. Maar spelen met de mogelijkheden die de camera bood, dat is echt voor mij videokunst. Nam June Paik is daar een heel mooi voorbeeld van. Maar hier naast mij zien we ook al een ander voorbeeld met een beetje verwarrend beeld. En dit is Joan Jones, een in Amerika geboren kunstenaar. Ze is geboren in de jaren 30 en leeft nu nog, is nog actief. En dit is een werk van haar uit de jaren 70. Ik wilde heel graag beginnen met het tonen van een videokunstwerk gemaakt door een vrouw. Want dat is een andere eigenschap aan de videokunst. Het is een technisch medium, wat je meestal niet met vrouwen associeert, maar videokunst is heel veel gebruikt door vrouwelijke kunstenaars. En waarom? Het was een nieuw medium, dus het was een medium zonder geschiedenis, zonder een door mannen gedomineerde geschiedenis. De kunstgeschiedenis zoals we die kennen, als we de kanon langsgaan, dan zien we natuurlijk vooral mannen die daar de dienst uitmaakten. Het begint gelukkig ook wel te veranderen, dat we ook zien dat er sinds de oudheid ook al vrouwen waren die kunst maakten. Maar dit was voor vrouwen een unieke kans. Want zij konden geschiedenis maken. Zij konden de videocamera oppakken en nieuw en avant-gardistisch werk op hun naam zetten. Een ander voorbeeld, of een ander kenmerk waarom vrouwen dit zo interessant vonden, is dat zij zichzelf heel makkelijk tot onderwerp konden maken. Want je richt een camera niet alleen op de wereld om je heen. Je richt een camera met hetzelfde gemak ook op jezelf. En als we naar het museum gaan, zien we veel vrouwen afgebeeld, maar vaak vrouwen afgebeeld door mannen. Mooie portretten, liggend naakt. En ineens had de vrouw meer regie. De vrouw kon de camera oppakken en zichzelf op welke manier dan ook vastleggen. Haar lichaam onderzoeken, haar positie in de maatschappij onderzoeken. Want ze kon zichzelf filmen, maar ook zichzelf in de maatschappij. Er zijn ook performances van vrouwen die de straat op gaan en kijken hoe er op hun en hun lichaam in de publieke ruimte wordt gereageerd. Dus dat spel met camera, maatschappij en vrouw zijn, dat zie je zeker in de begindagen heel veel terug. Ik heb daar ook een voorbeeld van meegenomen, wat jullie waarschijnlijk allemaal wel kennen. Dat is Marina Abramović. Eén generatie later dan Joan Jones, maar zeker ook zo'n krachtige vrouwelijke kunstenaar die het vrouw zijn en in relatie tot het medium centraal heeft gesteld. Dit beeld ga ik even jullie laten zien waarom het nu zo vreemd eruit ziet. Maar dat zullen jullie allemaal vast wel weten, is omdat het natuurlijk een analoge tape was. En je ziet hier een beetje het degraderen van die tape. Ik werk als kunsthistoricus onder meer bij Lima. Dat is de voortzetting van het Nederlands Instituut voor Mediakunst. Waar we deze videokunst en andere vormen van mediakunst bewaren, beheren, behouden. Dit werk is opgenomen met een analoge camera, maar het wordt natuurlijk nu op een digitale scherm gewoon via deze laptop getoond. Dus dat betekent dat de file is gedigitaliseerd. Maar er zitten bepaalde artefacten of bepaalde kenmerken van dat analoge beeld in die
in die tape die ook met het digitaliseren meekomen. Dus daaraan kan je herkennen dat het een analoog werk is. Maar we zetten dat steeds over naar andere bestandsformaten en zo verder. Nu zien we het op een scherm, maar je zou het bijvoorbeeld ook kunnen projecteren met een projectiescherm, wat in die tijd dat het vervaardigd is, nog niet kon. En dat vind ik ook een kenmerk aan mediakunst. Het is, ja, we noemen het wel variabel, maar het is altijd in beweging. Want als ik nu met de tape van Joan Jones hier was aangekomen, dan was het onmogelijk geweest om die hier te vertonen. Maar omdat we dus steeds dat overzetten naar een digitaal bestandje, een bestandje dat ik ook op internet kan afspelen, een bestandje dat ook op een USB-stickje mee kan, zo houden we de kunstvorm in leven. En veel kunstenaars willen dat ook. Dat hun werk niet statisch op de originele drager, zoals we dat noemen, laten staan, maar dat het meegaat met de tijd. Het zijn vaak kunstenaars geïnteresseerd in technologie en technologische ontwikkelingen. Dus dat houdt het spannend. Maar geeft wel uitdagingen voor de toekomst. Want nu kunnen we Joan Jones nog vragen van wat zullen we doen met dat werk? En hoe zullen we het de volgende keer vertonen? Maar straks is Joan Jones niet meer in leven. En dan moeten we dus manieren verzinnen om dat werk in leven te houden. En dat is, iedere kunstvorm brengt uitdagingen op het gebied van restauratie met zich mee. Een schilderij even goed. Maar dit is soms net een tandje uitdagender en gaat ook sneller. Want het schilderij van Rembrandt van 500 jaar terug, dat hebben we nog. En dat langzaam in tijd zie je daar verval optreden. Maar hier, dit werk is 30, 40 jaar geleden gemaakt. En het heeft denk ik al 5 verschillende fases en stadia doorgemaakt. Dus dat houdt het spannend. Maar ik ga jullie eens wat laten zien om het allemaal wat levendiger te maken. Dus ik heb heel aantal werken meegenomen, waarvan ik steeds een fragmentje laat zien. Want wat kunstenaars zeker in de jaren 70 en 80 ook heel erg leuk vonden, was wat we noemen endurance performance. Dus een performance die zich gedurende een uur afspeelde, waarin van alles gebeurde. Daar hebben we de tijd niet voor. En ik laat 2 minuten van dit werk zien, dat geeft al een beeld van wat er toen gebeurde. This is my left eye. This is my left eye. This is my right eye. This is my left eye. This is my right eye. This is my left eye. This is my right eye. This is my right. This is my left. This is my right side. This is my left side. Nou, zoals je ziet, een heel speels werk. Joan Jones is hier echt aan het spelen met de camera. En ook met die, wat ik net noemde, dat je het gelijk weer kan afspelen. Direct feedback noemen we dat. Ze heeft ook een monitor staan waarop haar beeld dat ze net aan het filmen is ook weer wordt getoond. En dat veroorzaakt ook dat spannende spel tussen wat is links en wat is rechts. En wat is opgenomen en wat is live. En ik denk dat experiment echt is wat me ook altijd zo heeft geraakt. Dat
Je hebt een camera en je kan daar een standaardbeeld mee vastleggen, maar je kan ook eens naar die camera gaan kijken van wat is een camera eigenlijk en wat doe ik als ik iets opneem. En ja, dat spel zie ik hier bij Joan Jonas ook terug. We hebben het de hele tijd over de videocamera, maar het is natuurlijk pas een werk op het moment dat het ook wordt getoond. Ja, tuurlijk. Neem een goede plek. Maar het is natuurlijk pas een werk op het moment dat het wordt vertoond. En dat wordt vertoond in die tijd op een televisiescherm. Met een televisiescherm heb je ook die verhouding tot de televisie. Televisie als massamedium. En dat is iets wat ook in de mediakunst heel interessant is. Het is niet een medium dat alleen maar een plek heeft binnen de muren van het museum. Als je een schilderij maakt, dan kan je het ophangen op in een museum of in een galerie. Maar is eigenlijk die context al een beetje bepaald. Je maakt iets voor een museum. Op het moment dat je een videokunstwerk maakt, kan je dat in het museum tonen. Dat is ook al vanaf de begindagen gebeurd. Dus er werd zo'n monitor, toen nog echt zo'n kubus, zo'n CRT-monitor, werd in het museum gezet en daar werd een beeld op vertoond. Maar die televisie staat ook toen al bij alle mensen thuis. Dus je kan ook je gaan verhouden als kunstenaar tot massamedia, tot de televisie. En dat is een interessante, eigenlijk driehoeksverhouding misschien wel geweest. Het museum, televisie als massamedium en de kunstenaar. Omdat voor het eerst kunst dus buiten de muren van het instituut kon worden getoond. En televisie kon worden bevraagd of daar kon dan kunst voor worden gemaakt. En dat spanningsveld zie je bij heel veel kunstenaars terug. En Nam June Paik, die ik net aanhaalde, is daar een heel belangrijk voorbeeld van. Hij wilde eigenlijk het videolandschap, of het televisielandschap opnieuw vormgeven met een meer speelse benadering. Dus de kunstenaars kregen toegang tot eigenlijk een veel groter publiek. Grappig genoeg, want als je nu over videokunst en mediakunst spreekt, is dat best wel een niche. Maar eigenlijk qua zichtbaarheid konden ze veel verder reiken. Er is in de jaren 70 hier in Nederland had je openbaar kunstbezit. En die hebben een serie ook gedaan van kunstenaars op en voor televisie. En dat is heel spannend, want eigenlijk is het museum als context ook heel vertrouwd. Je weet, als je als bezoeker naar het museum gaat, ik tref daar kunst aan. Dus als dat abstracte kunst is, verwart dat ons niet direct. Want we weten, er zit een kunstenaar achter en er zit een bepaalde bedoeling achter. Ik snap het misschien niet meteen, maar ik begrijp dat het doek en de verf, dat artistieke media zijn. Maar voor televisie is dat heel anders. Als we televisie kijken in onze huiskamer, dan verwachten we bepaalde dingen van televisie. Verwachten we programma's te zien die we kunnen duiden en op een bepaalde manier kunnen begrijpen. En als daar ineens wat we net zagen te zien is, of een ander abstract beeld, alleen maar kleuren, dan is dat verwarrend. En kunstenaars hebben daar veel mee gespeeld, met die verschillende verwachtingen van de televisie en het museum. En dat maakt het een soms wat ingewikkelde kunstvorm, maar met heel veel mogelijkheden. Ik wil jullie een heel kort fragment van Nam June Paik laten zien. Puur dat jullie een idee hebben als ik het over hem heb, wat voor soort kunst hij maakt. En daar zal ik er straks nog iets over vertellen. This is a glimpse of a video landscape of tomorrow, when you will be able to switch to any TV station on the earth. And TV guides will be as fat as the Manhattan telephone book. Zelfs dan ik had gedacht. Wat ik net zei, hoorden jullie voorbij komen. Dit is het video- of het televisielandschap van morgen. Dus het is echt, de kunstenaars wilden dat vormgeven en wilden op de televisie. En je ziet dat ze ook
die beeldtaal zich eigen maakte. Dus ze maakte gebruik van found footage. Dus beelden die ze vonden op televisie, die namen ze weer in hun kunstwerken op. Dat kon ook reclame zijn. Meestal niet om dat product aan te prijzen, maar ook om daar kritisch op te reflecteren van wat is onze consumptiemaatschappij en wat doen reclames met ons visueel geheugen? Hoe spelen die in op dat wat we verwachten? Dus het is een kunstvorm die zich heel direct in maatschappij en commercie ook verhoudt. Zijn vaak kritische kunstenaars omdat ze zelf beeld willen maken wat we eigenlijk voortdurend om ons heen zien in de vorm van reclames en televisies. Dat zijn een aantal punten. Ik denk dat het voor nu, ik zie dat ik al 20 minuten aan het woord ben, dus dat is altijd voor een korte pauze. En dan zijn we daarna terug met eerst muziek en dan ga ik nog een beetje verder over deze kunstvorm. Dank u wel.
Ja, we gaan weer verder. Ik hoop dat iedereen een lekker kopje koffie heeft. Even een paar kleine dingen. Dit kunstcafé wordt ook gestreamd. Als u nu weet van mensen die er vanochtend om wat voor reden niet kunnen zijn. Bijvoorbeeld omdat ze op de kleinkinderen moeten passen, want het is herfstvakantie, ik noem maar wat. Of omdat ze dachten, is dit nou wel een onderwerp voor mij? Dan kunnen ze toch door die streaming dit hele kunstcafé terugkijken. En dat kunt u zelf ook doen, hè? Als u bijvoorbeeld het filmpje nog een keer wil zien, maar dan fullscreen. Dan kunt u naar de streaming van het kunstcafé gaan. En dan, dat is echt heel simpel, staat ook in de nieuwsbrief hoe dat gaat. En dan ziet u die filmpjes fullscreen. Dus dan, dat is natuurlijk echt wel heel erg leuk om dat nog eens terug te kijken. Sommige mensen hebben wat last van de verlichting. Misschien goed dat daar even iets over zeg. Dat heeft ook weer met die streaming te maken. Ik denk als we nu ineens het licht allemaal uitdoen, dan schieten daar een paar mensen op tilt. Is er wat? Ja. Dus het is even een kwestie van een beetje zo draaien dat u daar geen last van heeft. En de mensen daarachter maken daar vervolgens wel een prachtig geheel van. Ja, precies. Daar zijn we ook weer heel blij mee. Goed, we gaan verder met muziek. Succes, dames van de band. Thank you.
over gaat. En het gaat over groot verlangen. Het komt uit het Scandinavische regio. We gaan nu naar een tja-tja. Ja? Ja, ik mag niet. Even de zon. Thank you.
Welkom terug weer allemaal. Jullie hebben misschien al het scherm gezien en misschien al geraden wie dat was. Ik had haar al genoemd. Dat is Marina Abramović. Hier samen met Ulay, haar destijds partner en samenwerkingspartner in vele performances die ze samen hebben gedaan. Ik noem het performances. Zo zijn ze ook echt allebei begonnen. Ze zijn los van elkaar begonnen als performance kunstenaars. Ze ontmoeten elkaar bij De Appel in Amsterdam. Een kunstinstelling waar u misschien wel eens van heeft gehoord. Ook in de jaren 70 opgericht voor dus de kunsten, de performance kunsten. Dus kunstenaars die zich tot het publiek wilden verhouden, daar iets wilden doen. En zowel Ulay als Abramović kwamen daar voor een performance en ja, hun werk en hun personen hadden zoveel raakvlakken dat ze samen als geliefden en als samenwerkingspartners zijn verder gegaan. Ergens in de jaren 2000. Toen zijn ze uit elkaar gegaan met een fenomenale performances. Het heet The Lover's Great Wall Walk. Toen zijn ze allebei aan een andere kant van de Chinese muur gestart. En zijn ze gaan lopen tot ze elkaar hebben ontmoet. Daar heeft een ontmoeting plaatsgevonden en ze zijn toen allebei weer doorgelopen. En dat was het eind van hun samenwerking, maar ook het einde van hun liefdesrelatie. Een schitterend poëtisch werk. En ja, die tocht is vastgelegd met camera en is dus tot een videokunstwerk weer geworden. Dus zij verhouden zich een beetje anders tot de videocamera als bijvoorbeeld Nam June Paik, die echt dat technische interessant vindt en de commerciële van televisie interessant vindt. Zij vindt het medium video interessant omdat het zich over een bepaalde tijd afspeelt. En dat je een publiek kan meenemen over een handeling die je doet over een bepaald verloop van de tijd. Dit werk, en het is altijd leuk dat dingen complexer zijn dan dat ik ze voordoe, is opgenomen met een filmcamera. Dus als je ziet dat het een heel andere beeldkwaliteit is dan wat we net bij Joan Jonas zagen met die analoge camera. Dit is echt op 35 of 16 mm geschoten. Waarom is dat? Dit is een videoperformance die zonder publiek heeft plaatsgevonden. Dus ze hebben gewoon een studio setup gemaakt. Dus je ziet het ook, ze staan gewoon in een witte ruimte. Er was een cameraman aanwezig en die heeft met een filmcamera dit vastgelegd. Je kan zelfs zeggen dat Marina en Ulay niet zijn begonnen als videokunstenaars. Zelfs niet toen ze al performances vastlegden. Ze hebben pas later besloten om dat wat ze vastlegden ook tot kunst te verheffen. Dus eerst was het meer documentatie van een performance. En ze hebben in de jaren 90 een tentoonstelling gekregen bij het Van Abbe Museum. En toen hebben ze gezegd, nee, die documentatie, dat is kunst. En daarmee zijn wij videokunstenaars. Dus dat is ook heel leuk aan de mediakunst. Je mag er van alles mee. Dus met je eigen werk als kunstenaar kan je steeds weer een andere naam geven en een andere een drager, een andere faal. Dus dit is opgenomen op film. Er zijn nog meer videokunstwerken die zijn opgenomen op film. Bijvoorbeeld die serie die ik noemde van openbaar kunstbezit. En dat is omdat destijds film nog nodig was om televisieuitzendingen te maken. Toen werd er niet gebroadcast, uitgezonden vanaf tape, maar vanaf film. Dus dat zijn technisch gezien videokunstwerken, zeker, omdat ze op televisie zijn vertoond, maar weer opgenomen op een filmcamera. Dus het is een complex veld. Ik heb van dit werk even een fragment laten maken van het begin en het eind van de performance. Want dan zie je wat deze performance met deze twee mensen doet. Thank you.
Nou, ik hoef niet te vertellen dat dit een zenuwslopend werk is om te doen, maar even goed om het te zien. Ik merk dat mijn hartslag toch ook altijd nog iets verhoogt, ook al weet ik dat het goed is afgelopen. Nou, dat zijn Marina Nulay als echte performers. En dit is een werk trouwens uit 1980. Er zijn ook kunstenaars die eigenlijk de camera laten performen. En dat is misschien al een beetje wat Nam June Paik doet. Maar dat is zeker ook wat deze kunstenaar Jeroen Kooijmans doet. Een Nederlandse kunstenaar. Hij zal nu een jaar of 50, 60 zijn. En hij heeft in de begindagen van de kabeltelevisie in Amsterdam heeft hij zelf televisie gemaakt. Eigenlijk om, wat ik net ook al noemde, om een soort weerwoord te bieden aan het standaard repertoire wat er op televisie zichtbaar was. In de jaren 80 had je veel van die piratenzenders, dus kunstenaars die intapten op het netwerk en daar zelf iets uitzonden. Maar het gaat verder dan het claimen van zendtijd eigenlijk. Het gaat ook over het aan de kaak stellen wat een videocamera nou eigenlijk is en wat je daar nou eigenlijk mee kan doen. En dan heb ik het eigenlijk over het maken van nieuws, maar misschien ook wel over het maken van fake nieuws. Iets wat natuurlijk het laatste decennium alomtegenwoordig was, omdat we zo makkelijk beeld kunnen bewerken. Zeker nu de computers er zijn, je kan personen weghalen uit een beeld, je kan er iets even bij zetten. Dus we weten vaak niet of wat we zien ook wel echt is wat we, of dat dat ook wel echt is. En dat... die eigenschap van technologie, die eigenlijk al begint met de videocamera, is iets waar Jeroen Kooijmans mee speelt. Maar, precies zoals de manier waarop ik ervan hou, op een heel open en doorzichtige manier. Maar het zet je wel aan het denken van, dat wat ik zie is lang niet altijd wat ik wat ook echt is. Ik laat even 1,5 minuut van Pilot zien en het zegt genoeg. Vlieger heeft geen looping gemaakt. De camera is hier heel slim gebruikt. En ja, ik vind dat het mooie. In het nieuws of op televisie zullen we, of zeker op het internet, zullen we nu vaak dingen zien waarvan we denken: is dit echt? En wat zegt mijn gevoel? En hier wordt dat principe eigenlijk opengebroken. Dus we begrijpen allemaal wat Jeroen Kooijmans hier heeft gedaan. Maar het zet ons wel aan het denken van dat we. Zeker in die tijd, denk ik, dat er bewuster werd gemaakt van dat een beeld geconstrueerd kan zijn, een beeld gemanipuleerd kan zijn. En dat is, denk ik, ook wel een van de taken die de mediakunstenaars zichzelf hebben toegedeeld. Het zijn van het kritisch geweten van alledaagse beeldcultuur. Want ze werken natuurlijk met iets wat we altijd om ons heen hebben. We hebben nu een mobiel telefoontje in ons zak, filmen, we maken onze eigen websites. Dus we zijn beeldmakers en zij zijn daarin wel de voorhoede geweest en hebben laten zien hoe je dat kan doen, maar ook wat de gevaren daarvan zijn. Dus best, ik denk soms best een verantwoordelijke taak om mediakunstenaar te zijn. Maar ook een mooie taak, want het betekent ook dat zij beeldbepalend zijn geweest. En
schilderijen kunnen dat zeker ook, om toch maar weer even de vergelijking op te roepen. Daarmee kan je iets een podium geven wat je belangrijk vindt, maar doordat je zo in kan stappen in bestaande communicatienetwerken en bestaande infrastructuren, dat maakt het ook soms minder grijpbaar, van heb ik hier te maken met een kunstwerk of met een documentaire of met een nieuwsitem. Maar het maakt het ook belangrijker, omdat je echt kan aangeven van dit is onze beeldcultuur en wij geven dat met elkaar vorm. En zij doen dat actief. Ik heb nog een voorbeeld meegenomen van een wat jongere kunstenaar, Douwe Dijkstra. Hij is, ik denk mijn leeftijd, een jaar of 30. Of nou ja, ik ben al inmiddels al midden 30. En hij heeft een werk gemaakt waarin hij ook eigenlijk zijn relatie met televisie, het nieuws en massamedia op een heel speelse manier laat zien. En ik kom daarna even bij jullie terug om het nog wat meer over te hebben wat we hebben gezien. Het is een iets langer fragment, want ik heb een minuut of 4. Ja, een heel speels, maar ook zeker wel alarmerend werk. Je ziet alle vormen van media, vanaf de vroege radio tot het internet nu voorbij komen, die maar ons overladen met beelden die we soms helemaal niet willen zien. En tegelijkertijd zo belangrijk zijn dat we ervan op de hoogte zijn. Wat hij ook doet, is eigenlijk hetzelfde als Jeroen Kooijmans, en dat is laten zien hoe de illusie tot stand komt. Dus we zien eerst beelden van bewegende poppetjes, waarin we niet weten wat er precies gebeurt. En later laat hij eigenlijk, onthult hij zijn maakproces, om te laten zien hoe beeldmanipulatie ook tot stand kan komen. Dus je ziet dat hij is het steeds zelf. Dus hoe hij als kunstenaar voor een greenscreen staat, zichzelf filmt en zichzelf dan in allerlei gedaantes in dat werk plaatst. Dus eigenlijk, hij maakt beeld en hij onthult de kwaliteiten van beeld maken tegelijkertijd. En dat is voor mij kenmerkend voor een kunstenaar. Dus dat is niet alleen een beeld maken, maar ook bevragen van met wat voor media heb ik te maken, wat voor implicaties heeft dat, wat doet dat met mij als maker, wat doet dat met ons als toeschouwer. En dat spanningsveld tussen het ludieke, maar ook ook de bittere ernst die erachter zit. En dat is wat ik hier heel, heel mooi gedaan vind. We kunnen erom lachen, maar we weten ook wel dat het niet altijd humoristisch is. Ik zie dat mijn tijd er alweer bijna op zit. Het vliegt voorbij. Ik wil eindigen met een werk van een kunstenaar die misschien wel dat wat ik heb besproken allemaal combineert. En die kunstenaar is Melanie Bonaio, een naam die jullie misschien wel de afgelopen tijd voorbij hebben horen komen. Want zij vertegenwoordigt Nederland op de Biennale van Venetië dit jaar. Melanie Bonaio is een vrouwelijke kunstenaar die altijd veel, ook eigenlijk in lijn met Joan Jonas en Marina Abramović, met haar lichaam heeft gewerkt. Het lichaam heeft onderzocht, seksualiteit heeft onderzocht. Ze maakt werken waarin we mensen heel open zien spreken, soms over hun seksualiteit en wat dat met hen doet. Dus het heeft een iets meer documentair karakter, maar zij is daar als maker altijd wel heel erg in betrokken. En zij faciliteert ook gesprekken tussen mensen. En het werk waar ik nu een paar fragmenten van wil laten zien is heet Progress versus Regress. En dat zij brengt daar verschillende generaties met elkaar in gesprek over technologie en over de rol die technologie in ons leven speelt. Ze heeft een groep ouderen die ze vraagt van wat was het eerste technologische snufje dat je in huis hebt gehaald? Maar ook, heb je nu een mobiele telefoon? Wat doe je daarmee? En ze spreekt daarover ook met jongeren. En brengt daar hen met elkaar in gesprek. Het is een gesprek van 50 minuten, dus daar hebben we geen tijd voor. Maar ik even een paar kleine fragmentjes, zodat jullie de sfeer kunnen proeven. Ook weer de speelse manier waarop ze dat vormgeeft, die me zo aanspreekt. Ik moet even door dit werk heen, want daar heb ik helaas geen tijd voor gehad. En dit is het.
Ik denk dat we inmiddels al zo erg afhankelijk zijn van technologie dat we misschien allemaal cyborgs zijn. Ik kijk liever naar het Windows-systeem dan dat ik naar buiten kijk. Ik weet eigenlijk helemaal niet wat blokkeren is. Behalve glas heb ik eigenlijk geen idee. Het is veel makkelijker om anoniem te haten online, omdat er geen consequenties aan zitten. Ja. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat ik niet geïnteresseerd ben in wat er allemaal nog moet komen. Vooruitgang vind ik dat mensen sociaal beter met elkaar omgaan. Als die kapot gaat, moet je denk ik naar het chemisch afval. Ongeacht. Ik heb een beetje een haat-liefde relatie met mijn telefoon. Ik vind niet dat de mensen op Facebook mijn intimie zijn, dus het gaat ze geen flikker aan. Ik denk echt wel meer dan 1000. Nee, dus... Dat weet ik niet. Denk over roodgas of zo? Geen idee. Stukje zeep erin stoppen, je rug meedoen. Ja. Een opener. Nou, je gaat wel iemand een flinke tik weer geven. Je kan het uittrekken, denk ik. Ik geloof dat ik dat wel eens ergens op een plaatje heb gezien. Ja, wat kan je dat maken? Hij gaat zo doen. Ik zou niet weten wat het was. Geen idee. Het is een werk uit 2016. Ik denk dat we inmiddels allemaal weten wat het was. Het was de selfie stick. Maar in die tijd was dat net nieuw. En daarom zie je ook hoe ongelooflijk hard het gaat. En hoe we allemaal bij moeten blijven, ons moeten verhouden tot technologieën. En ik denk dat voor mij zijn kunstenaars daar altijd een mooie gids in geweest. En misschien voor u deze ochtend ook wel. Dus dit was het van mijn kant. En ik ben heel benieuwd of er nog vragen zijn voor mij. Dan hoor ik dat graag. Wat heeft uw opleiding kunstgeschiedenis aan visie opgeleverd? Daar heb ik nog een middag voor nodig. Heel veel. En ik denk wel, wat ik aan het begin al zei, om iets te durven zien wat je niet begrijpt. Om goed te kijken. Een van de opleidingen tijdens mijn studie was al gewoon handen op rug. En is gaan beschrijven wat je ziet. Of dat nou een videokunstwerk, een schilderij, een beeld of wat ook is. Dus dat je je ogen en je woorden gebruikt om iets te gaan beschrijven. En dan gaandeweg zie je dat je altijd interpreteert. Dat is denk ik waar kunstenaars ons ook bewust van maken. Op het moment dat ik ga beschrijven van ik zie dit en dat, dan denk ik dat ik neutraal ben. Maar ik spreek vanuit mijn kader met mijn achtergrond. En ik denk dat beeld van kunstenaars daarin heel belangrijk is dat we zien hoe we met elkaar communiceren en wat voor achtergrond en kader we hebben. Maar dat is één van de vele dingen die ik heb geleerd. Ja.
David Hockney, ja, dat is een... ja, zeker ook kunst, maar we kennen hem natuurlijk vooral van zijn schilderwerk, maar hij heeft ook de laatste jaren, ja. Want hij heeft ook een opera van het decor van Stravinsky-opera gedaan, dat echt schitterend is. Maar het interessante is dat hij ook wel verwantschappen heeft met bepaalde dingen die we hier zien, omdat hij ook op de consumptiemaatschappij heel erg inspeelt. En de positie van de mens daarin. We kennen natuurlijk zijn kunstwerken ook, waarin soms een zekere leegte en desolaatheid heerst, maar wel in een verstedelijkt Amerikaans landschap. Dus ook hij is denk ik wel kritisch in lijn met Nam June Paik over wat een wat verregaande kapitalisering, commercialisering van de maatschappij met ons doet. Zo zie ik hem wel. Pingpong, ja. Heeft u tijdens uw opleiding ook een onderdeeltje gehad waarbij u geleerd werd om uw eigen gedachten te lezen? Nee. Het maakt me wel nieuwsgierig, moet ik zeggen. Misschien heeft u hier nog iets over te vertellen. Bij mij begon mijn ontwikkeling eigenlijk toen ik mijn eigen gedachten kon lezen. Hmm. En als je dat één keer hebt ontdekt, dan gaat er een bron vanzelf open. Het doet me wel aan de surrealisten denken, die dat natuurlijk ook, maar dat is meer dat automatisch schrijven en zo. Misschien heeft dat daar ook wel iets mee te maken. Het is wel, gedachtenlezen weet ik niet, maar het is wel het op een andere manier openstellen, wat ik misschien net probeerde te zeggen, van je geest. Ik denk dat dat het wel doet. Dus op andere manieren naar jezelf kijken. Want dat is uiteindelijk wat kunst doet. Het zegt ons niks over de wereld. Het zegt ons misschien iets, maar het zegt ons vooral heel veel over onszelf. Dat denk ik wel. Mag ik even interpreteren? Want we moeten ook een beetje de tijd in de gaten houden. Er zijn nog een paar vragen. Dus misschien, dit is zo'n filosofische vraag. Ja, dat is... Dat misschien weer iets is voor na afloop nog even, als dat oké is. Want ik zie daar nog twee vingers. Dat zijn dan ook de laatste twee. Ik vroeg me af, is het altijd een boodschap die je erachter moet zoeken? Of is het ook wel eens mooi en dat je denkt, nou, laat maar. Ja, zeker ook. Het heeft niks te betekenen. Zeker ook, ja. Dat hoeft niet altijd voor de kunstenaar dan zo geweest te zijn. Misschien heeft hij wel van alles bedoeld. Maar kunst mag ook zeker mooi zijn. Mag ons ook gewoon raken, omdat het esthetisch iets met ons doet. Absoluut, ja. Ik vond de titel van Douwe Dijkstra heel mooi, met demontable, of demontabel, hoe je het wil uitspreken. Duivels en alles uit elkaar halen. Dat... Ja, ja. Dus dat... Ik vind het ook inderdaad mooi en eigenlijk best wel van toepassing op veel wat ik heb verteld. Gewoon ontleden en van de andere kant zien, uit elkaar halen en de achterkant bekijken. Dat is wat kunstenaars natuurlijk vaak ook doen, zeker. Ja, absoluut. Nou, ik heb het aan u gezien. U was zo erin, zal ik maar zeggen. Vind ik altijd fantastisch. En als het met u ook doet wat het met mij doet. Ik liep gisteren in Museum Arnhem en daar was er ook een video. Moet ik dat dan een presentatie noemen? Een video draaide daar, kunstwerk. En dan betrap ik me er toch even op dat ik denk, nou kan hier in ieder geval even lekker gaan zitten. Maar ook wel ja, iets van intrigerend tegelijkertijd. Ja, ik weet ook niet wat ik ermee moet. En ik denk, als ik nu weer ga, ga ik toch iets anders kijken. Dat heb je wel teweeg gebracht. Oh, okay. En ook dingen als humor, maar ook confronterend, hè. En wat ik zo fantastisch vind als ik u hier allemaal zie zitten is, dat is niet generatiegebonden. Je had wel een heel mooi fragment aan het eind waar generaties wel bij elkaar kwamen. Maar het is niet generatiegebonden. Het heeft gewoon alles te maken met nieuwsgierigheid. Absoluut. Gewoon willen weten. En denk dat die voor een deeltje is bevredigd, maar gelukkig niet helemaal. Want blijft u vooral nieuwsgierig. En ga nog eens opnieuw naar dit soort werken kijken. Kijk bijvoorbeeld die streaming nog even terug. Nou ja, wat zei ze daar nou ook weer over? Of laat het aan een ander zien. Ja, jij vindt dat altijd niks, maar nou moet je dit eens even bekijken. Hè, dat is, vind ik, enorm interessant. Nou, ik heb mijn puntje weer gemaakt voor vanochtend. Tijd om de gasten te bedanken. Ik wou de musiciennes ook graag even naar voren halen. En zoals u weet heb ik dan altijd een charmante assistente.
Kijk, daar loopt ze. Daar is ze weer. Soms neemt ze een andere gedaante aan, maar nu is het weer de vertrouwde assistente. Die is ook goed opgeleid hiervoor, hè, want dat is dat echt hoor, onderschat dat niet. We oefenen dat ook. Ja. Voordat we hen formeel gaan bedanken, wil ik u vast bedanken voor uw komst. En natuurlijk het eerstvolgende kunstcafé weer van harte aanbevelen. Hier in Rosette is dat eind november. De nieuwsbrief is er volgens mij net uit. En dan komt Theo Brink, die weet alles over Arne, echt alles. En die komt een verhaal vertellen naar aanleiding van oude aanzichtkaarten over Arnhem. En ik heb daar wat van gezien. Het is echt de moeite waard. Feest der herkenning. En hij vertelt daar ook fantastisch over. En we hebben een goede muzikant ook. Nou, die hadden we dus vandaag ook. En een goede presentatie. Kom naar voren. En... Allemaal heel erg bedankt voor deze inspirerende ochtend. En... Nou, hoort zich het voort en wel thuis.